ooit heeft Ellen DeGeneres een website dat ik heb gedesigned tweet. Ik ben Lieslotte Verheijen. Ik werk als visual and motion designer bij Okemorrow in Rotterdam. En ik heb design gestudeerd en ben afgestudeerd in 2016. Het was nooit het plan om naar het buitenland te gaan, maar ik had een paar coole bedrijven gezien in Amsterdam waar ik graag stage wou doen en dat is ook gelukt. Tijdens Divine ben ik begonnen met mijn stage als visual and motion designer bij Superhero Cheesecake in Amsterdam. En daar kreeg ik toen een contract aangeboden, dus daar heb ik 3 jaar gewerkt en nu werk ik in Rotterdam bij Okemorrow. Ik heb gewerkt voor G-Star, WeTransfer, 9292, wat de grootste navigatie-app is in Nederland. Het bijzonderste aan mijn job vind ik dat elke week anders is. En de ene week ben ik bijvoorbeeld aan het 3D'en en de andere week ben ik aan het nadenken over murals of projecties voor een museum in Gent. En ik vind het super tof dat we tijd vrijmaken voor Dream Project, want dat zijn dan projecten waarop die we zelf initiëren en waarin dat we helemaal los kunnen gaan en dat we alle creatieve vrijheid hebben. Ik ben een designer, maar ik werk wel heel vaak nauw samen met developers en daarom komt de developmentkennis die ik heb opgedaan in Divine wel vaak heel goed van pas. Ik doe ook nog wat freelance werk voor een theatergroep in Rotterdam. Ik maak voor hun de brochures en de posters, maar dat is ook heel tof, want dan ben ik ook bij alle fotoshoots voor de posters en kan ik daar ook zelf mijn zegje over doen. Mijn doel is om beter te worden als designer. Ik werk nog maar 3 jaar, dus ik denk dat er nog heel veel te leren is. Dus het lijkt me heel leuk om mij bijvoorbeeld ook een keer te verdiepen in interior design. Mijn favoriete hekskleur is FFFF00. En dat is knalgeel en ik vind dat gewoon een cool kleur. Als je een goede foto hebt en je knalt er grote hele tekst op, dan heb je al direct een heel coole filmposter of gewoon een cool beeld. Ja, Divine was voor mij de enige opleiding die heel erg die focus op digitaal had en dat vond ik heel tof.